Het is dien, maar het weer te waar. En we beginnen de naaisimmer te meten van een aantal dagen. Ja, Joert, we hebben nog een aantal pittige buien, maar ik hier in Haans van de Moorn al de zinnen en van de middenkamp de zinnen dat ik regelmatig terug. En die buien die zetten stadig gewoon voort naar het oosten toe. Wel, joen en vannacht droeg waar, vannacht opklarings. Maar ik nog wel bewolking. Een temperatuur, ik denk zo om bij de Albe of de 12 graden heen, op de Eiloon 1 of 2 graden heen. En een zwakke ontmatige wind uit west tot zuidwest, die wind die neemt aan. En dan is er kans op misschien wel een enkele mistbank, dus toch maar even een waarschuwing. Die mistbank binnen de manier petite mogelijk en morgen daar, jawel, de zinnen is erbij, maar ik nog wel bewolking, het blijft droog en de temperaturen zijn om en bij de 18 graden heen. De wind die komt uit verschillende richtingen, misschien wel even naar het eerst, maar net er toch wel wat meer zuid-zuideerst en die wind is zwak op zijn heegst matig. En dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Ik zei het al, naaisimmer waar. Op Waasje, zinnen. En op Waasje een temperatuur om en bij de 20 graden heen. Op Toonsje, ik wil zinnen, let er wel wat meer bewolking. Ik sta 20 graden, nog altijd naaisimmer waar. Op plak misschien wel 21 en dan is het gewoon warm. En op Vreed, na een nacht maar een enkele bui, hebben we op Vreed een temperatuur om en bij de 18 graden. Maar op een nij droeg waar. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.